beslist hebben. Wij bezieken de landelijke sfeer wat in ons huis te krijgen. En we zitten altijd in een hele kele wand om te zien. En daar wonen we toch wel heel graag wat moois van maatje. Maar wat? Ja, daar kun je de schilderijen op hingen. Maar ja, voor zo'n grote wand, dat is net zo heel handig. En zo kwamen wij op het idee om daar een levensgroot schilderij op verfje te laten. En zag hij in hier een grauwe stelling midden hier een keer met de steen? Ja, je moet er wat voor hebben, maar dat hebben wij er wel voor. Dit is zo'n geweldig project, dus ja. Ja, nou is dit een bijzondere ruimte over dit seizoen, een oud plaats. Je hebt ook hele bijzondere inwoners. Ja, dit is Thomashuis Jinsum en wij hebben 8 mensen met verstandelijke beperking die hier permanent bij ons wonen. Ja, die kant langs. Ga gewoon naar boven remmen, gaan we op de bovenste helemaal naar boven, Martin. Trap die blijft wel staan. Ja, en dan kun je met de knie hierop. Ga je zitten? Oh, dat kan ook zo. Ja, ik ga niet staan. Kijk uit voor je hoofd. Ja? Ja, zo. Oeh, lekker lenig. Ben je lenig? Ja, nou zeggen wij niet al even een Bob en dan zeggen we één kunstenaar. Nou zitten er 2. Inderdaad. Ja, dat ken je maar. Ja. Martin is schilder van het Beskulen. Yes. Die schildert dit 2 dagen in de week. Hè? Juist. En nou, dit is mijn collega, dat is wel in de gaten. Ja, klopt. Martin, wat vind je er nou ervan? Ik vind het super. Echt super. Echt een top. En kist ik uitlezen waarom was het mooi viest? Even goed nadenken. Ja, ik vind in het principe alles mooi. Alles wat koeien is, Ja. het landelijke, Ja, juist. het landschap. Ja, klopt, ja. En soms was ik, ja, wat hebben we nog meer? Natuur, we hebben de winterseizoen achter de rug. Ja, nou dit. Precies. Maar ik schilder altijd koeien. Ja, klopt. Heb jij al eens een koe geschilderd? Laat me even nadenken. Wel een keer, ja. Wel een keer. Vond je dat ook moeilijk? Nee, veel Nee. mee. Viel mee. Ik was in verband in opdracht. Was het ook nog een opdracht? Ja. En ik moet het elke dag doen en ik vind het nog steeds moeilijk. Kijk, Gemma en Klaasien en Iris, die geven ons de opdracht om dat te doen. Oké, en die helpen jullie ook? Ja. Oké. Maar bij de schilders, dit is toch wel een hele bijzondere opdracht. Dit is een hele bijzondere opdracht. Ik schilder eigenlijk nooit zo groot. En dit is denk ik zo'n meter bij, nou, 2,5. En dan moesten dus nog wat keien op. En ik schilder normaal altijd eigenlijk aquarel. Dus het is plat lissend op een tafel. En dan moet ik het steen doen. En tot de knibbeltjes de hele dag mijn palet zien gaan. Dus het is al even anders voor mij. En eigenlijk ging het in schilderij nou bij daar in de wenkamer, heb ik begrepen. Want daar wennen ze je toch? Klopt. En hoe is het om je te wennen? Ja, wat kan ik even zeggen? Vies het je leuk? Ja, maar hartstikke leuk. En wat is er zo leuk om je te wennen? Tja, Man, dat is ik al- kan je één zeggen, ik heb hele vriendelijke begeleiders. Ja. En natuurlijk vriendelijke bewoners. En dat is het. En het is een prachtig mooi nee. Ja, hij heeft een prachtig huis. Hij is een Maar we hartstikke- wel aan één iemand te danken. Wat zei het? En we wel aan iemand te danken. Oh, dat heb je niet meer Aan gedaan. de baas en aan de baas heen op de bank. Ah, aan Marleen en aan Bernard. Ja. Ja, maar die verzorgen jullie wel goed, denk ik, of En niet? gewoon met eten, Och, jongen. goed sliepen, goed werken. Ja. Ja, dan heeft hij een goed plak. Echt wel. Maar joh, moet dadelijk nog maar even ontschilderen, want het is nou net klaar. Nee, ik heb nog wel wat te doen. Maar die kei die moet nog in de mist, hè. Dus ik wacht je op een hele mistige dag. Dan kan ik dan eens een keer lekker mistig schilderen. Heel veel succes. Dankjewel. En Martin, geniet ervan. Absoluut. Hij blijft nog mooi zitten. Daar zit hij. En hij zit nog steeds, ja.
Deze Merkel die combineert Christ met Peerske. Hè? En de oor van Peerske maar de Christ bij hem nog. En de Merkel brengt het bij elkaar. Ja. Bij Soortloon, bij Diekenloos en zo. En dan vind je altijd een heel soort zwerfvuil en plastic en rommel. Maar deze Christbeem is ik net toevallig gekomen vanzelf. Die is eigenlijk van een kar wijzen of van een... Je kent wel iets van het goede van de meest, dat het van de karren afvallen is. Nou, zeg ik dat meestal wel. Je zult me net bewust deel gooit, het neem ik over net. Maar deze Merkel die combineert dat heel mooi. Die maakt het van de nood en deugd. Hij is alleenig. Ja, maar ik denk dat zijn partner ergens... ik zie hem daar verderop in de wal ook. Hij heeft nooit de zwaar in het nergens duidelijk. Ja? Als het maar de piekjes, dan is het wat te jaren. Ja? Elk heeft het net op Merkel steen, omdat ze agressief zijn altijd. En alle vogels voetjaaien die in hun omgeving komen. Ja? Eine piekjes en een... Eine piekjes, ja. Ze scoren ze samen onder water, dat treft. No? Ze drukken ze voet. Merkel is heel agressief in zijn omgeving. Hè? Die bevrucht zijn kantometers. Ik had er horen Merkels zitten, ze komen net al uit Tabrieden. Ja, maar Merkel is wel een heel agressieve vogel. De meeste vogels zijn wat aardiger. Ja. Oh, dus je lever een oorvogeltje erin gewoon. Oh, ach, Merkel zit hier ook mooi. No?